Hier zo, hier. Waar ik ook woon,
Wherever I live. Waar ik ook werk. Wherever I work. Naast mij hangt een lichtbak. I hack a light hole. This discreet perpetual exercise. The fallen leaves are frozen now, the wind falls bitter. No one writes, and I forget. I mark the days. The grass moves on the mass graves. I tell myself I have my work, when what I have is paper and a clock. The grass is in the street is at the door. I may not be disturbed, you understand. I have my work so near to its conclusion now that I will never finish it. The grass is at the door, is on the stairs, is in the room. My mouth is me. While I mark off the days and think how blessed I am to have my work, to tend the graveyard I become. Bestows upon you the great gift of abandoning you to the airport overnight. Returned to the eternal strip lights of your early travels,
You wrap your head in the checkered pajama. Place the green Ethiopian Airways eye mask on your face and insert the orange earplugs, which can't quite block out the music of the continuity. That shuffling of the less lucky travelers, banging of trays as their diminished possessions are scanned, ping and pronouncement of the missing's names by the same old siren. How many decades have you been passed through here without ever leaving home? Try escaping into your recurrent dream, the one about an airport. Hey, een miniem rood beestje op mijn papier. De temperaturen zijn van dag tot dag verschoven tot ineens hitte, voluit, zacht kokende bries om me heen, harde krekel elektriciteit, de geur van stro helemaal tot in bed. Hallo, miniem rood beestje, waar naartoe? Droge rivierbedding, dorre stoppels, zingende halmen, zand in de wind. Een zonnescherm rukt aan de ketting met zijn zware bodem vol zon. Het schaduwvlak eronder net zo blauw als het scherm zelf. Zo'n miniem rood beestje en dan dit lege blad. Onthorteling, toch moet het niet ver zijn. Overal, altijd door, nergens bang voor. Kookwekkers, alarmklokken, zwaluwstaarten. Ochtends blij dat ik leef, met muggenbeten rond de ogen. Hartveroverend, dat miniem rood beestje op zo'n wit vlak. Verder nauwelijks tekenen van een mens, alleen wind in de bladeren. Daar bestaat iets, ik zie het niet, ik kan het niet pakken. Al maak ik er jacht op met netten en messen. Ik schiet een kogel door het hart van de wind. Like a charcoal horse pacing in its ash paddock, it chafes itself away as it walks. Walk back into the long departure hall and pass among the pissed off officials, the ecstatic sleepers. We are already within Asclepius's temple. Look, at the opposite end, she's still asleep, the woman you must travel with. The furniture of your luggage surrounds her like a room with no walls. She is sleeping in public. We are all sleeping in public together. Sleeping in public together forever. Go to her and rewind yourself in the shawl and pray your head to her head. The lights keep burning. Go to her and dream about the airport in the night. Thank you.
have had hold of you. Death was once a barber's clammy hand. Then came the arctic chill of a stethoscope. Still later, you broke in a dentist's chair, or a nasty teacher smacked your head. And then the metros, with their teeming flesh and surplus crowds, glided past like fish in alleys and compartments, shops and lifts. Body, my body, please think of the smell of rooms the first time and of amorous sheets, the spring that became in us. For we're afraid, and fear lives while the body lasts. And soon, when I'm laid out, manoeuvreert op de massagraven. Hoeveel divisies heeft het gras bij deze discrete, eeuwigdurende exercitie? De gevallen bladeren zijn nu bevroren. De afgewaaide vruchten bitter. Niemand schrijft en ik vergeet. Ik wink de dagen. Het gras manoeuvreert op de massagraven. Ik vertel mijzelf, ik heb mijn werk, maar wat ik heb is papier en klok. Het gras is in de straat. De straat staat aan de deur. Gelieve mij niet te storen, begrijp je? Ik heb mijn werk. Zo dicht bij het einde ervan nu, dat ik het nooit zal voltooien. Het gras staat aan de deur, is al op de trap. Is in de kamer, in mijn mond, is mij. En intussen vink ik de dagen af en ik denk, wat ben ik gezegend. Ik heb mijn werk, ik dien de begraafplaats die ik hoort. Thank you.